40 jaar fotoarchiefdienst Kuik. Nou, dat is eigenlijk wel een feestje waard, zou ik zo zeggen. Maar fotoarchiefdienst, wat is het precies? En bij mij heb ik iemand die weet er heel veel van. En u bent? Ik ben Pieter ten Haaf. En ik doe hier de balie. En ik doe de fotopresentaties, filmpresentaties. En ja, naar buiten toe, net als dit interview bijvoorbeeld. Ja, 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 een beetje de PR erbij. De PR erbij, hoewel we wel een PR-afdeling hebben. En daar zit ik weer niet in. Nee. Nou, ik hoor dat jij bijzondere functies hebt hier. Fotoarchiefdienst Kuik. Als je het nu in een paar zinnen moet zeggen, hoe omschrijf je dat dan? Nou, het is niet meer de fotoarchiefdienst. Het is kijk, het, daar ga ik al de fout in. Nou, dat is geen fout. Het is een paar jaar geleden veranderd in het Kuiks archief. We zijn begonnen 40 jaar geleden met het verzamelen van foto's. En die dus oude foto's van Kuik en de kerkdorpen van Kuik, zeg maar. Hè. En de dorpen van de vroegere gemeente Kuik. En met het verzamelen van foto's begonnen. En die hebben we nu ongeveer 170.000. Dus hele oude foto's. En daarbij is ook gekomen de, zeg maar, artikelen, documenten, medailles, bekers. En hier buiten ook staat een hele hoop dingen die overgebleven zijn bij sloop van gebouwen. Ja, als je hier ziet van de industrie, een hele hoop artikelen. Dus dat zijn we ook gaan verzamelen. Dus we zijn iets meer een archief geworden dan alleen maar voor foto's. Aha, en vandaar hebben jullie de naam veranderd? Ja, vandaar is de naam veranderd in het Kuiks archief. Ja. Ja. Als ik hier binnenkom, dan zie ik hier een prachtige reportage nu over het water en de seizoenen. We zijn hier ook wel eens geweest, was een reportage van scouting. Ja, hoe komen jullie tot de ideeën of waarom ga je iets tentoonstellen? Dat heeft heel vaak te maken met actuele zaken die in Kuik of in het dorp spelen. En, want je zult straks zien dat, want deze over de wateroverlast in het verleden, die wordt nu vervangen. En je zult straks Jan van der Heijden, die al heel lang bij het Kuiksarchief is, die zul je zien en is deze aan het verwijderen. En nu, Jan, welke voor de tentoonstelling komt er nu te hangen voor cultuur aan de Maas? Allemaal verschillende tentoonstellingen die we in de loop der jaren altijd overal hebben geplaatst. En ze hebben alle stukken uit die tentoonstellingen gaan we opzetten hier. Of de meeste staan erop. Ik ga nu beginnen met het eerste bord. Dat is de aanwijzing voor alle tentoonstellingen. Daar ga ik nu mee beginnen. Dus, ja. En hoe lang blijft gemiddeld een tentoonstelling hangen? Ja, het is een hoop werk om foto's uit te zoeken. Want vroeger was het heel anders. Het werkte bijna 9 maanden voor een tentoonstelling opgezet was. Maar tegenwoordig, werken we met magneetstrips. En met magneetborden. Dus die foto's die plakten gewoon even tegenaan tussen de buurt. Vroeger moesten geplakt worden. Of met speldenknopjes. Dus dat moest alles verzetten. Dat scheef en dan weer recht. En nu tegenwoordig is het gewoon, het plakt er gewoon tegenaan. Oh, wat een mak. Ja. Het is vrij eenvoudig, je kunt het gemakkelijk ook iedere keer verzetten. Zo, hè. Dus als het scheef zit, is het heel handig. Dat is ook wel een keer gebeurd. Zo. Dus, ik heb 8 al allemaal klaar, dus heb ik nu op het ogenblik de vierdaagse tentoonstelling. Heb ik ervoor gehangen, omdat die ander nog verdekt moest zitten. Dus, Pieter, ik wil graag even weten hoeveel mensen werken hier, want dit is iets, sommige mensen die werken hier volgens mij 1 of 2 dagen, maar je hebt toch heel veel mensen nodig, hè, om dit draaiende te houden? Ja, het draait volledig op vrijwilligers, dus we zitten rond 40 vrijwilligers die zeg maar verdeeld zijn in verschillende taken, van bestuur tot onderhoud, de koffie, plus het archief, films, PR. Dus noem maar op. Zo heeft iedereen zijn eigen taak hier. Ja, iedereen, ook mensen die nieuw zijn, ook trouwens mensen. Als mensen dit zien en zeggen, dit is wel interessant voor mij. Je hoeft zelfs niets over Kuik te weten, liever wel. Maar we hebben ook natuurlijk technische mensen nodig. Mensen die verstand hebben van film. Mensen die organisatorisch goed zijn. Dus men kan altijd informeren. En ja, zoals elke vrijwilligersorganisatie komen wij ook mensen tekort. Ja,
Ja, zo ja, gaat dat. Zo gaat dat tegenwoordig. Maar we zitten ongeveer rond 40, vrijwel allemaal wat oudere mensen. 40 vrijwilligers, ja. Jan, jij bent even met me meegelopen ook. Hier hebben we iets heel anders dan foto's. Wat zien we hier? We hebben hier kunstvoorwerpen die gemaakt zijn door Willa Hafmans en Gerald Bruning. Dat waren kunstenaars die in Kuik woonden, later ook. En een dochter daarvan heeft dit ingericht. Vorig jaar met de culturele dag hebben ze gevraagd om te komen. En heeft ze dat mooi ingericht hier. Daar ziet u foto's van haar ouders en de andere kunstvoorwerpen die ze gemaakt hebben. Ja. Dus... Ja, dat dus... blijft voorlopig staan tot, ik weet niet wanneer het weggaat. Oké, dus dat is ook een van de onderwerpen die jullie hier behandelen, de kunst. Ja. Maar als ik dan een etalage verder kijk, zie ik weer iets heel anders. Ja, dat klopt. Het is een vitrine van Homburg. Hè. Dus, een andere is van Royal en een andere is van Victor Hugo, sigarenindustrie. Dat hebben we hier nog zitten en de foto's die hebben we tijdelijk weggehaald. Omdat we daar met de gemeente Land van Kuik hebben nieuwe foto's gekregen. Die hebben we daar gemaakt of tegenaan gezet en die gaan ook weer eraf. En dan komen de andere foto's weer terug, denk ik. Ja. Merk je nu ook als mensen hier komen, oud-Kuikenaren, dat er echt die herkenning is? Dat ze echt zeggen van, oh wat leuk, daar heb ik gewerkt of zoiets? Dat klopt, ja. Dan zie je mensen die brengen ook spulletjes van niet alleen foto's, maar ook spullen van fabrieken en van families, ik noem maar op, alles. Medailles of net, wat ook is. Ja, van de koffiekopjes die ze toen stiekem meegenomen hebben of zo? Ja, ook al, ja. Die staan er ook in, van Homburg, van de gemeente Kuik nog. Dat is de oude gemeente Kuik dan. Ja. Dus ze hebben allemaal verzameld. En die voorste vitrine is alleen gemeente Kuik nog. En dat was de laatste dag dat Kuik gemeente Kuik was, van de burgemeester. De wethouder kwam de spulletjes nog extra brengen om in die vitrine te zetten. Dus, dus iedereen denkt mee? Ja, nee, zeker weten. Ja. Ja, we hebben goede contacten met de gemeente Kuik toen en nu ook nog natuurlijk. Ja. Ja, ja. Nee, want als schoolklassen hier komen, dan die hebben niet in de gaten dat vroeger Kuik hoofdzakelijk van landbouw bestond. En dat de industrialisatie begonnen is met leerlooierijen, daarna melkfabrieken. En dat daarna de productiebedrijven zoals Homburg en Royal en de kipslachterijen. En later dan weer de nieuwe industrieën zoals CKP en de papierfabrieken zijn gekomen. Dus dan met deze vitrines kun je heel mooie dingen uitleggen. Zeker als je bij typemachines komt. Ja. Hè? Dat is iets wat de schoolkinderen al bijna niet meer kennen. Nee, die zitten op hun telefoontje of zitten op hun laptop. Ja. En dan kun je uitleggen dat hier een van de grootste typemachinefabrieken van West-Europa stond. Ik heb er ook klassen gehad in verband met de herdenking van de oorlog toen die herdenking. En dan kun je hier wel een tentoonstelling, hadden we toen hier over de Tweede Wereldoorlog, Kuik in de Tweede Wereldoorlog. En toen dacht ik, ja, maar we kunnen ook beter even naar buiten lopen, een Joods monument, et cetera. Maar dan praat je met kinderen over bijvoorbeeld Kansas, wat dat geweest is. Ja, dat is nu een café, maar vroeger was dat sigarenfabriek. De kerk kun je wat vertellen. Maar als je dan die kinderen vraagt van, en waar woon jij? En bestond dat al in de Tweede Wereldoorlog? Dan moeten ze eerst denken, en dat nee. Maar bestond bijvoorbeeld de Haagse Straat daar, die nieuwbouwwijk? Ja, dat bestond wel. Nee, dat bestond ook nog niet. En dan komen ze erachter dat in die Tweede Wereldoorlog, dat toen Kuik bestond. Grote Straat, Molenstraat, de weg naar Katwijk, de weg naar Haps en zo. En daar was het een beetje. Ja. Maar er woonden nog maar 4000 mensen ongeveer. Dus, we zijn behoorlijk gegroeid. Ja, we zijn behoorlijk gegroeid. Niet in alles, maar wel in bevolkingsaantal. Ja. Maar ik heb begrepen, jullie hebben tegenwoordig ook iets bijzonder nieuws hier. Ja, we hebben hier een ruimte en nou dat kun je nou niet zien, maar in ieder geval dan laten we dat scherm neer. We hebben hier de laptop en we kunnen alle 170.000 foto's die we hebben, die kunnen we hier op de laptop, die kunnen we gewoon laten zien hier op het scherm. Dus er kunnen mensen, groepen, families, vriendengroepen, die kunnen bij ons een afspraak maken. En als ze met een stuk of 15, 20 zijn, dan selecteer ik van tevoren een stuk of 40 foto's. Van die families of van die groep. En die laten we dan hier een uurtje zien. En dat kost €15.
En dan heb je een uur, anderhalf uur. In combinatie met bijvoorbeeld een lunch met een looierij, heb je een fantastisch familieuitje. Oké, dus speciaal op verzoek kunnen jullie dan iets uitzoeken? We hebben het geopend met de familie van Zwieten, van Manen. Er was nog een familie. Ja, van Zwieten 785 foto's. En van Manen natuurlijk ook veel. En die hebben hier gezeten. Ja, en dan hoor je dochters van mevrouw van Manen van... Oh mam, oh ja, oh toen had je je haar zo zitten. Ja, ja, ja. Dus dan heb je fantastisch anderhalf uur met je familie als uitje. Ja, ja. Dus voor familieverenigingen, daar kunnen jullie makkelijk op inspringen. Ja, kunnen ze bij mij boeken. Nu hebben we het chique en nette even achter ons gelaten. En nu, niet dat het hier rommelig is, maar dit ziet eruit als de werkplaats. Ja, ja zeker, uiteraard. Ja. Ja, ja. Ja. Hier worden altijd tentoonstellingen opgebouwd. Je ziet het achter jou, dus, die borden voor tegenover zijn allemaal klaar. Dus dan wordt hier allemaal, de foto's worden gesneden, geplakt en alles wat hier gebeurt. Ja. Ja. Dat doe je allemaal in je eentje? Ja. Nee, met Toon Hendricks. Toon met z'n tweeën doen we dat altijd. Ja. Ja. Toon zit nou achter. Heeft onze archivaris, zei ik al tegen hem. Dus, en dan komt hij mee helpen. Maar twee dingen die alleen kan, dan zijn we altijd met z'n tweeën. Dus, ja. Ja, ja. Hoe lang werk je hier al? Ruim 35 jaar. Dus bijna net zo oud als de fotoarchiefdienst? Ja, mag niet meer zeggen, het Kuiksarchief. Kuiksarchief, ja. Ik ben ik geloof 86 al benaderd door de mensen om erbij te komen. Maar ik had nog even tijd om na te denken en zo. En ik dacht, toen 88 is het helemaal goed geworden. Dus dan ben ik er officieel erbij gekomen. Ja. En nog steeds ga je door? Ja, zeker. Ja. Nog steeds vind je het leuk? Ja. Blijf komen. En nog steeds nieuwe foto's? Altijd de foto's plakken. Dus boven zijn de mensen die gaan de foto's uitzoeken. Vroeger deed het met twee man, hier beneden of achter. Maar tegenwoordig doen er twee, drie mensen. Die hebben alles uitgezocht. En dan komen ze hierbij en worden ze afgedrukt. En dan moeten ze allemaal randjes afsnijden, strips opplakken en weer opzetten. Nou, dit zijn allemaal tentoonstellingen die we in de loop der jaren opgezet hebben overal. In iedere doos zitten drie, vier of vijf mappen in, bij wijze van spreken. Ieder hoek van de tentoonstelling wordt gefotografeerd en er wordt een foto van gemaakt en alle borden worden zo gefotografeerd en dan komen ze allemaal apart in een map te zitten. Dus je kan altijd een map eruit, een foto opzetten, een tentoonstelling met dezelfde foto's en hoe dat ook gezeten heeft. Ja. Ik hoef nooit te zoeken meer. Dus. Je hebt gewoon je eigen archief van je tentoonstelling. Dit van mezelf hier, maar niet van mezelf, maar dus ik beheer dat zelf hier. Ja. Klopt, ja. Dit is de echte opslag van het archief dus. Dit is met dozen en artikelen en ja, als je dat ziet, de dingen van de harmonie, de schilderijtjes en zo. Maar en hele oude boeken? En hele oude boeken, ja. Maar Toon beheert dat, kijk. Nou, Tess. Kijk, en hier hebben we Toon. Ik ben Toon Hendricks. Nou, goed in Kuik en ik kom uit Vianen oorspronkelijk. Nou, daar kan je niks aan doen, toch? Nee, ik ben er blij om. Oh, gelukkig. Toon, wat is jouw taak hier? Ik ben alles een beetje aan het uitzoeken. Alles op volgorde leggen. Want ik zit hier nu ongeveer 3 jaar. Het systeem van de VAT is dat alles wat hier binnenkomt, wordt in rubrieken opgedeeld. Ja. Dus we hebben bijvoorbeeld, hier beginnen we mee. Als ik dan helemaal bovenaan kijk daar, dat is doos nummer 1. Dat is de rubriek kernen en wijken. En kernen en wijken, die is van onderverdeeld in Kuik. Sint-Anderstraat, Grote Straat, Maastraat. Dan hebben we Kuik Noord, Kuik Zuid. Dan hebben we Sint-Agata, Haps, Vianen, Beers, Linden. Ja. Dat is rubriek 1. Dan komen we bijvoorbeeld bij rubriek 2. Daar ben ik allemaal aan het uitzoeken. Ja. En dan komen we bij verkeer en vervoer. Wat valt eronder? De Maas, de Pont. Uiterwaarden, een liegbankje, noem maar op. En zo is alles opgedeeld in ongeveer 25 rubrieken. Ja, ja, en zo probeer je een systeem te creëren hier, zodat je alles weer terug kunt vinden. Ja. Want daar gaat het om, of niet? Het terugvinden weer. Het terugvinden weer. Digitaliseren, dat alles in de computer komt. Maar dat we het ook terug kunnen vinden vanuit de dozen. Ja. Want ik zie hier bijvoorbeeld ook stapels met kranten, de Echo nog erin bijvoorbeeld,
de Noordoostpost en zo, die worden wel allemaal bewaard, ook al zijn ze gedigitaliseerd? Nou, als dit gedigitaliseerd is, dan gaan ze weg. Oh. Ja, want anders krijgen we zoveel spullen. En dan staat het in de computer en dan onder een kenwoord kun je dat weer terugzoeken. Ja. En die informatie die in de computer komt, is die toegankelijk voor iedereen of moet je speciaal hier bij het VAT zijn? Dan moet je bij het VAT zijn, maar het VAT heeft dus ook een website. En daar staan foto's op. En als ze informatie willen, staat een e-mailapparaat bij en zo. Dus. Ja, het is de film- en videoafdeling. Krijgen dus ook heel veel films en videofilmpjes en zo binnen. En die wordt hier door Henk Okkels en door Peter Thomas en zo wordt geselecteerd. En we hebben één keer in de twee jaar hebben we een filmavond bij de Bond. En meestal heel druk. Ja. Dus bijna 200 mensen iedere keer. Dus, met oud kuikmateriaal. Met oud kuik of de dorpen, ja, materiaal. Ja. Ja. Pieter, we zijn hier ineens in een kantoor met een prachtig uitzicht op de Maas, zie ik. Ja. Hier zitten heel veel mensen. Wat zijn die allemaal aan het doen? Nou, zoals je ziet, er zijn heel veel schermen, heel veel computers. Dus we doen heel veel digitaal. Hier doen verschillende mensen doen verschillende onderdelen. Als je daar in de hoek ziet, daar heb je Wim en Koos Verbrugge. Die doen de bibliotheek en de krantenknipsels en daar zijn zij mee bezig. Nico die is daarmee bezig met foto's, vooral hier actueel in Kuik. Dus die maken opnames in Kuik, wat er gesloopt wordt, et cetera, en dat houden zij bij. We hebben daar Gerry en dat is wel interessant. We hebben 17.000 bitprentjes en dat is de groep die eigenlijk helemaal bij is. Want Ellie van der Meer is net vertrokken, zag ik. Zei ja, we hebben niet meer zoveel te doen. Dus een oproep, iedereen die thuis bitprentjes heeft en wil ze weggooien, alstublieft niet. Lever ze hierin, want wij verzamelen ze helemaal dus ook echt en we digitaliseren ze ook weer. Ja. Bijvoorbeeld hier heb je Graat Lamers, het HAPS. Ik weet dat hij bezig is met een fotopresentatie te maken voor HAPS. Want we doen samen een fotopresentatie in HAPS voor de KBO. Ja. Dus dan gaan we de boer op. We zijn hier nog niet klaar, want hierachter zit nog zo'n kamer met een aantal mensen achter computers. En aan de andere kant zit er ook nog, daar zit de PR-afdeling, de filmafdeling. Dus alles wat mensen zelf hebben gehad al die jaren lang, dat houden we hier netjes vast. Wordt gedigitaliseerd, kunnen we wel eens om lachen, maar gewoon prachtig. Ja. En zo hou je Kuik toch in leven. En is dat echt zo belangrijk? Nou, moet je niet, maar ik ben niet van origine een echte Kuikenaar. Dus ik ben de import, ik kom hier, ik zit hier pas 10 jaar. Maar ik vind het, als ik er gewoon naar kijk, ook als een buitenstaander, het is hartstikke waardevol. Ik bedoel, wat hier gebeurt, dit houdt gewoon alles in feite in leven. Hè? Als je het goed bekijkt, als je dat doortrekt naar het verleden en de toekomst, dan is dit de verbindingsbrug. En de gemeente die trekt zich terug, zit een heel groot gebouw ergens in Boksmeer. Het was hier eerst een gemeentehuis in Kuik. Maar ja, of die nog echt voeling hebben met alle haarvaten, dat komt hier nog voor een deel bij elkaar. En is het nou ook zo, net als jij komt niet van Kuik, ja, dat je ook denkt van, ik ga eens even kijken hoe het hier 50 jaar geleden was? Nou, ik kwam in eerste instantie om gewoon af en toe koffie te drinken en het lokale dialect wat leren begrijpen. Ah. Nu begrijp ik het, ik spreek het nog steeds niet, maar ik vind het hartstikke leuk. En het zijn allemaal hele enthousiaste, lieve mensen, dat is de lol. Gewoon als buitenstaander ook, je komt gewoon in zo'n omgeving en iedereen is lekker bezig en je merkt gewoon dat dit leeft. Hoe gek het ook klinkt, het ziet eruit als een archief, een beetje stoffig, maar het leeft wel. En dit is een hele mooie manier dat je met z'n allen begrijpt dat dit is ons leven, dit is onze geschiedenis. Dit moeten we met z'n allen in stand houden en dat zal met bejaardenzorg ook voor een deel die kant uitgaan. En de burgers kunnen ook ontzettend veel. We hebben niet altijd ambtenaren nodig en instanties om ons leven te... Nee, dat kunnen we zelf. Dus lang leven de vrijwilligers. Die ouderen die nog steeds harder lopen, want ja, tegenwoordig worden we allemaal ouder. En die vrijwilligers hebben dat ervoor over. Die voelen dat dit gewoon heel erg belangrijk is. Dank u wel. Graag gedaan. Nou, Pieter, ik ben er even bij gaan zitten, want we lopen hier nu inmiddels al een paar uur rond. Ja. Dank je wel voor de rondleiding. Graag gedaan. Gigantisch veel is hier opgeslagen en heel veel informatie is hier te vinden. Dat is wel duidelijk. Eén vraag die brandt toch eigenlijk op mijn lippen. Zo'n mooi groot gebouw, zoveel computers, zoveel mensen die hier werken. Ja. Wie betaalt dat?
Hoofdzakelijk de gemeente. We worden gesubsidieerd door de gemeente. Het gebouw is ook van de gemeente. En wij ontvangen jaarlijks een bedrag aan subsidie. Daar moeten we het mee doen. Groot onderhoud doet de gemeente. En binnen, intern, ja, opverwarmingsinstallatie, et cetera, is het voor ons. Dus, maar hoe komen jullie dan aan geld? Want er is niemand die hier iets kan kopen of zo. Nee, we hebben een behoorlijk aantal leden. Die betalen een bepaald bedrag per jaar als ondersteuning. We hebben wel eens ooit giften. En sommige dingen die we leveren, zoals foto's, et cetera, daar vragen we een kleine vergoeding voor. Maar bijvoorbeeld voor de presentaties voor KBO's of voor Castella of zo, dat doen we gewoon gratis. Dus het is wel goed, je moet het wel goed bijhouden. We hebben een penningmeester die echt goed op de cent is. Want het gaat, voor niks gaat de zon op hier. Hè? Ja. Maar, hebben jullie ook nog sponsors bijvoorbeeld? Nee, we hebben geen, niet echt sponsors. Nee. Dan komen we toch op het terrein van de sportclubs, et cetera. En dat, daar is door het bestuur besloten, dat gaan we voorlopig niet doen. Nee. Nou, wij hebben ons hier goed vermaakt. Als andere mensen dat ook willen, hoe kunnen ze in contact komen met jullie als ze spullen hebben, als ze hier willen komen kijken, als ze meer informatie willen? We zijn elke woensdag en donderdag zijn we open van 10 tot 5. En dan kunnen ze hier aan de balie informatie opvragen. Ze kunnen hier rondkomen kijken. Ze kunnen hier spullen inleveren. Wij nemen die spullen in. Dat wordt allemaal al vastgelegd. Je krijgt een formulier mee dat je iets hebt ingeleverd. Je kunt je aangeven. Ik wil het schenken of ik wil het in bruikleen. En dan wordt dat gedigitaliseerd of het wordt bekeken of het voor ons interessant is. En dan krijgen ze een telefoontje als het klaar is. Dan krijgen ze de spullen weer terug. Of ze hebben het geschonken en dan blijft het hier. Ja. Zo gaat dat. En als mensen een rondleiding willen of nog vragen hebben, hoe zijn jullie dan bereikbaar? Telefonisch, via de website kun je kijken. En je kunt hier natuurlijk komen om een afspraak te maken. Ja. Dankjewel. Graag gedaan.